gelukkig weer de warfeest op mijn broek. Ja, want na die corona is alles een beetje versloerd. En de meesten hadden er al even zin om en erin als een treintje alle jaren. En we zijn al even blij dat het weer kan. En we hebben mooi waar besteld, dus wat wil je er nog meer? Dit hier hebben we je Sontje Wijnstein opgesteld en het thema is dit hier vrij. Voor de jury is dat wel wat lastiger, want ja, dan kun je net heel goed levelen aan het thema. Dus je moet wel echt heel kritisch zijn naar de originaliteit. En wat is de eerste indruk? Nou, wederom een heel hoog niveau, dat zie ik direct zeggen. Maar wij hebben wel altijd direct, dat is gewoon zijn elke optocht, er binnen altijd een paar uitzitters waarvan je denkt, nou wauw. En dat je wat details en dat je er wat beter is en dat je denkt, jeetje, dat je daar al een nijtocht hebt. We hebben alles wel op tijd besteld. We hebben de kerkers op tijd besteld, de tent op tijd besteld. En dat moet ik wel, denk ik. Anders ben je te let. Ben je te laat? Ja, dan komt het net goed. Nee, we zijn in september, oktober hebben we het al verslijnd, de datums al verslijnd. En dan hadden we het door, ik al in verslijnd. Maar een heel groepje hebben we deze wijn gebouwd. Ja, en we zijn de eerste werden bij de jeugdwijn en daar ben we wel trots op. Daar hebben we wel op inzet en wij wonen op de tweede keer op mijn rij. Dus heel blij. Het is mooi dat het zo weer kan. En dan de Flims stond iedereen ook weer, nou goed, de waas doen ik mij vanzelf, maar iedereen vrolijk. Wie binnen weer, dat iedereen komt weer mooi de boeten, de tuin ben we net, de tuin ben mooi versierd en het is gewoon prachtig hier. Dus, en de waar bleef helemaal op. Ja, schitterend te zien. Wat vind je ervan dit hier? Nou, mooi. Ik vind het mooiste nou dat er zoveel jeugd mij doet. Vandaar dat tenslotte toch in de toekomst. En die gaat er safari gezet. En dat vind ik mooi. Dat is prachtig. Ben er nog meer hechtepunten dit weekend? Nee, we hebben morgen, voor Jonne hebben we een feest in de tenten. En dan morgen eerst hebben we optocht weg. Dus dan gaan we nog een keer met elkaar doen. En het liefst rondje traject een aantal keer. En dan hebben we nog weer feest in de tenten. Nou, dan sluiten we het af, zeg maar.